Het wie wordt maar een koude dag. Een koude dag die verrekkening kwam van de wind. En die wind weer sterk. Die kwam uit het zuiden en het zuidoosten bij. En die weer vrij krachtig. Kreeg jou rond 5. Kustwaardgebied op rond het vlakke loon. Ja, toch wel een krachtige wind. En dan viel het tegen koud aan. Hoewel de temperatuur wel oproemt. En de voel uit een toch wat sneeuw. Wel mensen, ik begin maar eens even dichtbij. Bij Joen en vannacht. Dan zal het meer en meer opklaren. En die opklarings die zorgen van frost. Hoe langer het opklaart, hoe lager de temperaturen. Maar dat wisten we al. -4, -4 graden op de eilonen, -8 op het vasteland. Maar toch dat het opklaart en het rijstig wordt, dus de wind neemt aan, heb ik kans op mist. Die mist kan wel zorgen van min zicht, maar ik voor gladens, dus een waarschuwing van het verkeer. En de wind, die docht het kalm, ik zei het al, zwak of matig uit zuidoost tot zuid, letter zuidoost tot eerst. En dan morgen, we beginnen nog met droogwaar, we beginnen nog met mist en ik denk ik nog wel even de zinnen. Maar in de midden staat er gewoon meer bewolking. In het tweede pad van de midden, of letter in de midden, of aan het begin van de juni, sneeuw. En dan matige sneeuw. Oerlijst van het verkeer. Dat jouw gladens, min zicht, mensen houden er alvast rekening mee. En de temperatuur morgen, ik denk zo om en bij 0, zeg maar om het vriespunt heen. En de wind, zwak of matig, maar die komt uit het eerste, verklaren dagelijk ik het wat kouder waar bij u. Die sneeuw valt er ik in de joentijd, in de nacht. En dan hebben we het door -2, -3 graden. En dan zetten we terug naar de orendagen. Het vooruitzicht. Toonsjes, het nou lijkt het droog waar. Maar een temperatuur boven 0 uur. In de nacht om het vriespunt of misschien 1 of 2 graden frost. En ze blijft het kwakkelen. Ik op vrede, maar rein. Maar let het misschien ik wel weer wat sneeuw. En dan hebben we door een temperatuur, ik op weer boven 0. Maar in de nacht om en bij 0. Of -1 of -2. En datzelfde geldt van sneeuw. Hoe daar droeg in de joentijd of sneeuw of rein. Dus mensen, de kans op gladens bloed, want ik in de nacht van sneeuw op sneeuw hebben we nog altijd een wat lichte frost. En hoe het verder uitpakt, we moeten morgen maar weer even in het waarschuwen.